De inspecties bij bennedijopvangen binnen stranger worden. Dat vernemen verskate opvangen in Friesland. Zou we hier een soort extra werk van? De veiligheid van verskate bennenopvangen in ons land zou net goed op water wezen, meldt de Volkskrant Joert. Nevens GGD Friesland liep het dat in uw provincie wel wat tat te vallen. Al is de regeldruk wel flink toegenomen. Dat vernemen ze ook bij Bennedijverbleeuw Nij het Zin in Gietsjerk. GGD komt ierlijks buis langs, onverwachts, dat weten we net. En dan moet alle papierwerk, alles moet in de waarde wezen, alles wordt gecontroleerd, elke keer weg. Jonker de controles binnen ze verplichten om de rapporten van de GGD een bier te maken op haar website. Ik ben er wel blij mee. Ik ben kwetsbare ben van 0 tot 4 jaar, die kan net van zichzelf praten. Dus ik ben blij dat er zo streng gecontroleerd wordt. En vind je dat de regeldruk toenam is? Ja, het is wel veranderd. Het is wel erger geworden. Het is wel, je moet er meer eisen voldaan. Je het spannend op de dag dat de GGD hier kwam te controleren? Ja. In het begin wel, de allereerste keer wel. Maar goed, nou wist gewoon dat je goed bezig bent en de dorst het van de band. En als je in de administratie verder ook op orde haast, dan hoeft hij helemaal naar druk te maken. Ze komen van de band, dat moet je onthouden. Kwam het voor jou als een verrassing, de kritiek van de GGD? Ja, in die zin wel, want ja, nou ja, goed, we komen uit Friesland. Ik had het idee, we zitten al hier op een hele andere schaal als in het zuiden van het land. De poppen, de Bennedijverbleeuwen uit de Groenwaai en dat gaat wat makkelijker voor het gevoel. Ik weet niet dat het daadwerkelijk in de praktijk ook zo is, maar en dat is hier helemaal net zo. Redenen om te twijfelen over de veiligheid van Bennedijverbleeuwen in Friesland is er in de regel net. De GGD zocht ook geen verschil tussen veiligheid bij de gruttere ketens en lietsere zelfstandige aanbieders van Bennedijopvang. Nou, ik kan me voorstellen als er een grote organisatie haast en dat de winst onderdeel zo groot wezen moet, dat het dan wel dreig wezen kan. Maar goed, wie draaien zelf, we hebben net een grote organisatie, die gaat net een proteïeld onuit. Dus nee.